Hoi, mijn naam is Jesper en ik heet je hartelijk welkom bij een nieuwe 10. En dit keer 10 gênante plaatsnamen. Op nummer 10, de Wet Beaver Creek. Vertaald betekent dit de Natte Poeskreek. En dat is natuurlijk in de Verenigde Staten. Nummer 9, Shag Nasty Island in South Orkney. Shag is de straattaal voor het hebben van seks. En nasty, dat betekent natuurlijk gewoon smerig. Op nummer 8, Sandy Balls in het Verenigd Koninkrijk. Zandballen betekent dit letterlijk. Ja, niet prettig lijkt me. Nummer 7. Spankerknop is te vinden in Australië. Een spanker is iemand die een persoon met een seksueel getinte lading slaat. En een knop is een eikel. Op nummer 6. Dongrak in Thailand. Dong is een ander woord voor penis. En rak klinkt als het Engelse woord rack, wat rek betekent. Deze plaats heet dus eigenlijk penisrek. Op nummer 5 staat Nipple Peak in Antarctica. Letterlijk vertaald is dit tepelpunt. Wat natuurlijk verwijst naar de Spitzenberg. Ja. Op nummer 4, het Titicameer. Titi is een Engels synoniem voor tieten, hoewel je het iets anders uitspreekt. Maar als je het leest is het wel hetzelfde. Op nummer 3, Little Dicks Village. Ja, Little Dicks klinkt natuurlijk als Little Dicks, wat kleine penissen betekent. Op nummer 2, Hole of Warkum in Engeland. Warkum klinkt als Warkum, met de bizarre betekenis van hoerensperma. Nou, laten we maar snel naar nummer 1 gaan. Upper, Lower en Middle Spunk Lake in de VS. Deze drie meren dragen de oneervolle straattaalnaam voor sperma. Er bestaat dus een hoger spermameer, een lager spermameer en er is ook nog een spermameer in het midden. Ja, juist. Woordgrapjes, ik hou ervan. Voor nog meer woordgrapjes en nog veel meer ongein, ga dan naar mijn andere kanaal, De Razende Reporters. Dan kun je ook eindelijk een keer mijn gezicht zien. Misschien is dat ook wel leuk. Op dit kanaal staan namelijk verschillende series. De Razende Vakantiegangers, De Hobbyclub en Koktelevisie. Ga dus naar dat kanaal voor meer en dan zie ik jou de volgende keer. Hey, tot ziens. Hey, ook een flauwe woordgrap. Toevallig.